Al jaren wordt er over deze plan praat. Het trostekken van de dik. Maar hoe helder is dat? En net onbelangrijk, hoe duur wordt het? En smiet het genoeg vadion op om het plan trot te zetten? Dat leidt de stuurgroep uit met een verkeerslicht. En de meeste hebben allemaal groen licht, maar er zijn nog een aantal waar het licht op oranje staat. En daar willen we toch nog wel wat duidelijkheid over hebben. Maar voor ons was het nu heel belangrijk van, stoppen we met Hovert aan Zee? Is het helemaal gebeurd? Of gaan we toch verder? Nou, in die zin is het nieuws positief dat toch het idee van Hovert aan Zee geprobeerd wordt te realiseren. Wat houdt dat concreet in? Nou, dat houdt in dat wij met een positief advies naar je achterbank gaan om de natuurlijke variant aan te lezen. En dus mijn natuurlijke goal werken, wel een terugbraak in het dik, maar net bevaarbaar. Het oorspronkelijke idee dat bootsemeesken naar Holwert varen kunnen is dus afsketten. Maar dat de planmakers trok in, stemt de stichting positief. Dat de meerderheid besloten had te gaan voor de realisatie van Holwert aan Zee. En dat we nou voor het eerst een technisch ontwerp hebben wat kan. Dus de technische uitvoerbaarheid in vergelijking met verliezen, dat kan nou. Dus dat is een enorme pijl, maar we kennen het maatje. En nou ja, de volgende stappen zetten, met ook financieel en in beheer rond de maatje. En correct die financiële stap zetten is de reden dat twee partijen zijn had dat het verkeerslicht voor Harren op reed stiet. Ze loeken de stekker eruit. Het gaat om Wetenschap Friesland en LTO Noord. Wij hebben daar wat meer vertrouwen in dat we daar wel tot een oplossing komen. Maar deze partijen zijn dat zorgen wij staan net zitten. Daar gaan we vraagtekens bij. Het is zo dat ze er net voorlezen gaan. Daar gaat het om. En we hebben het wetenschap gewoon nodig. Maar een aantal zaken is gewoon dwan. En we hebben agrarisch nodig in het gebied. Maar formeel gaan deze partijen net verder in deze stuurgroep. Tot zien hier beziekt Holwert aan Zee concreet te worden. En daarom is de stiepe van de stuurgroep dan ook een grote mijlpaal. Dus er zijn hele grote stappen binnen maken. En het plan is ook aanpast. En laat dat ook helder wezen. En nou maar dat orenstik. Dat orenstik is de centrage, maar ook provincie en gemeente. Zij moeten begint om hier een besluit nemen.